Troch de winter komt het dijste glibben op het Ameland te stilstaan. Er binnen liek wel eens twee zaken die gewoon teruggaan. Het werk van de snierskouwer en dat van de postrenner. En de postrenner die had het krek wat zwidder als de snierskouwer. Nou, het valt niet mee, hè. Je moet extra eromheen komen, je eigen veiligheid, dat de post veilig aankomt en er goed op kleden. En je bent wat langer onderweg. Ja, dit komt niet zo vaak voor. Vooral toeristen genieten je volop van Kening winter op het eiland. Ja, zeker. We hebben zelf natuurlijk ook een sleetje gekocht. We dachten, we kunnen wel even bij de duinen even naar beneden glijden. Nou, hij heeft ook wel wat leuke plaatjes opgeleverd. Al maakt het de wien het wel een beetje koud. Nou, het waait vandaag wat meer dan gisteren. Dus het is wel frisjes, ja. Is het wel leuk om hier onder deze omstandigheden te zijn? Ja, juist. Superleuk. Helemaal omdat je niet had verwacht. En normaal ben je hier in de zomer, ziet het eiland echt heel anders uit. Maar dit is net zo mooi. Vanzelfs mij ik de traditionele beltslieden net ontbreken. De snierskouwers houden er rekken mee. Daarom worden de fietspaden sowieso niet geschoven en gestrooid. Dan kunnen de sleeën in ieder geval nog via de verbindingsweg naar bepaalde plaatsen toe komen. En zo houdt Kening winter het eiland voorlopig nog wel even in zijn greep.